Er zijn bepaalde toestellen die momenteel nog niet volledig zijn aangepast op volledig afschakelen en opschakelen. Ik denk bijvoorbeeld aan verwarmingstoestellen. Wasmachines is misschien al iets eenvoudiger. Dus dat zijn zaken die technologisch misschien nu nog niet kunnen, maar waar de leveranciers en de producenten van die toestellen zeker al mee bezig zijn. Ja, maar ik dacht dat er inderdaad in labo-situaties op dit moment al volop geëxperimenteerd wordt. Hè? Absoluut. Dus in labo-situaties wordt daar volop mee geëxperimenteerd, ook binnen de industrie zelf op hun innovatiedepartementen. Het is eigenlijk vooral, de industrie wacht vooral op dit kader. Zij gaan natuurlijk geen afschakelbare warmtepomp op dit moment aanbieden, omdat het nu veel interessanter is om die continu te laten draaien. Maar ze zijn er wel klaar voor en ze staan er ook wel voor open. Want het heeft natuurlijk allemaal, we doen dit eigenlijk ook allemaal binnen een breder kader, namelijk om het klimaat vooruit te helpen, om meer hernieuwbare energie, duurzamere technieken op die markt eigenlijk te krijgen. Wat nu niet eigenlijk het geval is. Volg Vlaams Parlement TV op Facebook en Twitter. En bezoek onze website op www.vlaamsparlement.tv.